Nou, goeie. Hallo. Hallo. En wat doe je, joh? Ja, wat ben je aan het doen? Wat ben je aan het doen? Ja, wat ben je aan het doen? Ja, nou, wij zeggen, joh, hut aan het werk. Tja, ik heb wat verlengd. Deze ziet hier eerst, dat is weer te kwart. Je moest de stier weer oplossen worden. Dus hier er wel eens met de slinger bij ons gaan. Zie je wel? Oeh, ja. Nou, dan hebben we wat verlengd. Aha. Ja. Nee, is keerig, want dit is wel jouw bootje. Ga je dat wel goed op een foto? Ja. Nee, dat is voor mijn zoon. Oh, oké. Nee, ik was aan boord. Nee? Nee. Een beetje ongeriefelijk, ik ga grutteren. Oh ja, ja, joh, grutter, ja. Ja, ja, Maar dat is meer een cruiser of zo. dat kruister, ja. Ja, Ja, net een vername niet, hè, maar gewoon arbeiderskruiser. Ja, ik mooi toch? ja, ja. Ja. Ja, wie kennen met zijn man niet sliepen? 6 vaste slieplagen. Nou, wat hebben we nog meer? Wie moeten wat die hebben weer? Ja. Maar dit is de zoon in. Die is nog wel in de hoek, maar die gaat het mij, had er op mij wel wat er maar het eerste zat het is. Ja. Hè? Maar dit geeft jou wat de hut. Och, leven, hegen. Ik heb er niet keer mee. Gewoon hopen. Nou, dan moest we zo'n voort en nou, hoop ik en hij maakt het los. En die zit er voor weer op het punt. Die er touw van, nou, hij zei toen weer. Oh, nou, dat ik achteruit. Maar ja, toen ik boet naar de box, toen moest ik weer vooruit. En ik denk dat we maar net, ik moest een knop indrukken, daar wist hij niks van. En dan zie ik wat te drukken, hè. En in de stroep dat er die Paul heen. En toen, boem, vol gasje. Zag hij er motor hij zit er boven in de punt te razen. Nou, wat was hij nog? Nou, gewoon nog maar op. Nee, het begint al leuk te worden. Ja, het werd leuk te worden, ja. Ja. Ja, Maar dan zenden we dit uit. ja, dat weten we nog net. Oh, Nee, dat is aan de dames bij u op als je kantoor. nog, ja, of als je nog sukkelt, misschien het eerst. Hè? Maar- Ja, maar je zucht toch elke dag even? Nee, Oh, jammer dit. nee. Nee. En doe praat nooit en hij praat alleen maar. Ja, dit wat? Ja, De fluistert er. hij is heel stil. Je moet niet praten. De cameraman moet altijd even stil wezen. Schande is dat. Ja, want hij is best wel aardig. Dit is een rood spultje voor mij. Maar je snee je rek in om, denk ik? Zeker. Ja, als je. De gekheid die Trisha, die halen we er eens. Nee, Oh. nee, dat bloedt. Oh. Maar ja, ophoren, nou ja. Nog een oor niet, hè? Of wordt de uitzending te lang?